What a beauty! Wat een fantastische goal! Het is gebeurd! Oh, het is gebeurd! Het mirakel is geschied! Ongelooflijk! Prachtige aanval, prachtige voorzet. En de handen gaan toch op elkaar voor een spektakelstuk, Gert. Dag iedereen, na anderhalve maand onderbreking zijn we terug met een nieuwe aflevering van de Champions Club. Logisch, want de Champions League ontwaakt uit zijn winterslaap. We krijgen de achtste finales vanaf dinsdag 15 februari. En dus gaan wij elke week weer vooruitblikken op de matchday. En dat doen we vandaag met twee mannen die een link hebben met de kleuren blauw en zwart. Frankie van der Elst, als clubicoon van Club Brugge natuurlijk. En dan hebben we ook Willem Haak, sportjournalist uit Nederland. Liefhebber van de Serie A en dan vooral van Inter Milaan. Goedemiddag, mannen. Goedemiddag. Willem, dank voor je komst. Ik dank begin bij jou. Uitnodiging. Je komt uit Nederland en je bent met de trein gekomen. Zeker, ja. Ja, het was goed te doen. 2,5 uur om me voor te bereiden voor deze podcast. Kijk eens, dus, ideaal. En je bent niet meegereden met een Nederlandse deelnemer van het Convooi voor de Vrijheid. Nee. Dit keer niet. Misschien volgende keer. Ja, dat kan misschien ook fijn zijn. Stond hij op parking C. Zo is het, ja. Dan was ik hier niet gekomen, denk ik. Iets te ver van hier. Frankie, wij zijn met de auto kunnen komen. Ja. We hebben er geen last van gehad. Nee, dit was, het viel mee. We hebben twee mensen op een brug zien staan met een spandoek. Open up op stond. Dus misschien staan ze nu ook ergens op parking seat. We zien wel of we thuis geraken. Ja. Maar Frankie, kende jij Willem Haak al voor ik zei dat hij zo langskomen naar de Champions Club? Jawel, maar niet persoonlijk. Ja. Ook nooit echt bezig gehoord. Misschien wel één keer voor 11. Dat zou kunnen naar aanleiding vorig jaar van de derby. Je komt wel eens in België, hè? Ja, zeker. Willem, je reputatie stijgt hier. Steeds vaker, ja. De Serie A is populair in België. Misschien wel populairder dan in Nederland. Ja, misschien maar ik zie hem af en toe passeren op Twitter. Als er iemand is die hem liked of zo, die ik volg, dan zo gaat dat, zie ik ook wel iets. Maar hij is dus zelf podcast host. Lo Stadio, podcast over het Italiaanse voetbal elke week. Heb ik je goed omschreven in de intro, liefhebber van de Serie A, maar vooral ook van Inter Milan. Absoluut, ja. En hoe komt dat? Dat komt eigenlijk door het Inter van Mourinho. Het seizoen 2009-2010. Ik volgde de Serie A al wel, maar dat jaar was... In Nederland was iedereen voor Barcelona voor die Champions League wedstrijden, de halve finales. Want Barça speelde mooie voetbal, viel altijd aan. Inter verdedigde en ik hield juist van de underdog. Toen ben ik Inter altijd blijven volgen. Ze wonnen die wedstrijd, en of die twee strijd eigenlijk. Ook de finale natuurlijk. Alleen daarna zijn ze in een hele lange tijd heel slecht geweest. En vorig jaar weer voor het eerst kampioen geworden. Keek je toen ook elke wedstrijd in die periode dat minder ging? Absoluut, ja. En toen reisde ik ook wel vaak naar Italië af. Heel vaak wedstrijden gehad waarin ik hoopte dat ze zouden winnen. En ze daar uiteindelijk niks van bakten. Tegen Wolfsburg, een keer 3-0 verloren tegen Milan. Ga je naar Italië, ga je naar San Siro, is het altijd leuk. Maar als ze verliezen, toch wel wat minder leuk. Ja, er zitten twee Italiaanse ploegen in de knock-outfase van de Champions League. Kan je daarmee leven? Ja, dat is 50%. En het is wel eens minder geweest. Ik denk niet dat ze kans maken om te winnen. Zowel Juve niet als Inter niet. Maar de eindzege bedoel je dan? De eindzege, precies. Maar de kwartfinale of halve finale halen zou wel hartstikke mooi zijn. En dat wordt al moeilijk genoeg, denk ik. Atalanta... Dat was een beetje verrassend, vond ik, dat ze eruit gingen. Ze hadden eigenlijk een lot in eigen handen tegen Villarreal, maar het ging mis. Ja, Atalanta is dit jaar iets minder goed dan vorige jaar gangen. Toen waren ze zowel aanvallend goed als verdedigend goed. En dit jaar laten ze toch vaak gaten vallen. Ook in die beslissende wedstrijd tegen Villarreal toen. Die moesten ze eigenlijk winnen om door te gaan. Werden ze heel snel, heel goed ook weggecounterd. Wel een goede ploeg ook, Villarreal. Ja, met Danjuma, die was het toch wel echt hartstikke goed. En Milan, dat vind jij dan wellicht minder erg. Die zijn eruit gegaan met 4 punten. Er zat wel meer in. Er zat meer in, alleen ze hadden ook een hele moeilijke pool. En voor Milan is het een beetje het jaar dat Inter 3 jaar geleden had. Weer voor het eerst terug in de Champions League. En dan is het heel moeilijk om gelijk weer te presteren. Zeker tegen teams als Atletico, Porto en wie zat er nog meer bij? Tegen hele goede ploegen, je gezegd. Nee, maar inderdaad ook ploegen die de laatste jaren altijd Champions League hebben Liverpool gespeeld. Liverpool zat er ook bij, inderdaad. Ja. Dat was, ja. En goede ploegen, hè. Lepe ploegen ook, Porto, Atletico. Precies, en dan als je dan net onervaren spelers hebt die in Europees verband nooit hebben gepresteerd, eigenlijk nooit hebben gespeeld misschien wel, de helft, dan is het heel moeilijk om tegen zulke soort teams wel te presteren. Maar het is goed dat we ze terugzien in Europa, want dat is ook een tijd niet het geval geweest. Dus... En eerst in de Serie A nu, dus ze komen terug.
En daar komen we straks nog op, want inderdaad, spannende titelstrijd in Italië. Maar dus twee Italiaanse ploegen in die achtste finales. We gaan het programma voor die achtste finales er even bij nemen. Want dus op 15 februari PSG Real Madrid, dat is toch wel de topaffiche. Sporting uit Lissabon tegen Man City. Dan woensdag hebben we Salzburg Bayern München en Inter tegen Liverpool, waar we uitgebreid gaan over praten. En volgende week Chelsea tegen Lille, Villarreal tegen Juve, Atletico tegen Man United op 23 februari met ook Benfica tegen Ajax als laatste wedstrijd nog. Die we gaan volgen natuurlijk met Jan Vertonghen, die tegen zijn ex-club gaat spelen. Maar we bijten de spits af met de topaffiche die wordt gespeeld in het Parc des Princes. Affiche van de week. PSG tegen Real Madrid, twee grootmachten van het Europese voetbal tegen elkaar. In de eerste knock-outronde komen ze elkaar al tegen, met dank, Frankie, aan een loting die helemaal in het 100 liep bij UEFA. Dat moesten ze nog eens opnieuw doen. Ja. En dan krijgen we deze wedstrijd. Jij hebt vrijdag commentaar gegeven voor de collega's van Eleven op PSG tegen Rennes. Is PSG klaar voor Real Madrid? PSG speelt niet geweldig. Hè. Ik denk dat ze vrijdag een wedstrijd hebben gespeeld zoals ze er al veel gespeeld hebben dit seizoen. Wel veel balbezit, maar weinig gevaarlijk. Alle gevaar kwam eigenlijk van Mbappé. Hij scoorde ook in blessuretijd, was het denk ik. Ja. Op het moment dat Rennes nog iets te overmoedig was, is nog eens veel mensen mee naar voren stuurde, werden ze gepakt op een counter, 4-4. Ja, als je dan Messi en Mbappé hebt, ja, die speelden het uit. Eén bal tussen de palen, ja, van dat die, was die bal, wedstrijd, ja. PSG. Toen... Er was ook nog een afgekeurde goal van Mbappé, ook zeer nipt, maar wel ja, net wel buitenspel, die werd afgekeurd. Maar ze hadden moeilijk om kansen te creëren tegen een goed georganiseerd Ren. Verbaasde me wel de kwaliteit van Ren. Maar ja, een beetje dezelfde problemen die we al eerder zagen. Traag, weinig versnellingen, weinig diepgang, veel mensen in de bal. En ik hoorde jou zeggen, ze denken eigenlijk vooral al aan wat dinsdag komt. Ja, zo leek het op een bepaald moment wel van. Oké, er waren ook een aantal spelers die niet meededen, die Pochettino aan de kant had gelaten, maar ook niet zo heel veel. Hè. De meeste waren er wel, behalve Neymar, die is nog altijd geblesseerd. Maar ja, op een bepaald moment was het zo gezapig, vond ik althans. Ik had de goal ook niet meer verwacht, eerlijk gezegd. Nee. Dat je echt wel dacht van, ja, die zitten nu al met Real Madrid in hun gedachten. En in de groepsfase, Frankie, hebben ze eigenlijk ook geen indruk gemaakt. Hè? Ze hebben wel eens gewonnen tegen City, maar dat was ja, niet verdiend. Maar... Ja, inderdaad. Ja. Maar ook dat is toch wel een beetje veranderd, vond ik. Dat je in die matchen nog vaak had dat de drie sterren gewoon daar voorin een beetje bleven hangen. En dat ze het verdedigende werk aan die zeven andere sukkelaars overlieten. Ander Herrera was daar nog eens het slachtoffer van in Man City. Die liep zich eigenlijk een blessure, maar werken omdat die drie voorin niks deden. Compenseren. Nadien was het toch al een klein beetje beter, maar ik heb niet het gevoel dat Pochettino op de een of andere manier de overmacht heeft op die groep zoals Tuchel toch wel had. 2-3 jaar geleden, want ik vond toen... In die Final 8 in Lissabon. Final 8 vond ik PSG echt wel sterk. Hadden ze ook gewoon de Champions League kunnen winnen in die finale. Maar zover heeft Pochettino het nog niet gekregen, vind ik. Willem, volg jij PSG een beetje of kijk je dan vooral naar Verratti? Ik weet niet of je het gelezen hebt vandaag in Marca, Hakimi interview, Real Madrid. Heb ik meegekregen, ja. Zei, ik ben vooral onder de indruk van Verratti. Ja, dat is natuurlijk een fantastische controleur. Hebben we het op het EK gezien, toen hij in de poolfase nog geblesseerd was, erin kwam en het elftal van Italië nog beter maakte. En ik denk dat hij wel een sleutel is ook in deze wedstrijd. In het controleren van het spel, in het bewaken van die balans. Hij was ook vrijdag nog degene die er af en toe wel eens stevig in ging. Ja, dat doet hij wel altijd. Maar zo, het leek alsof hij de boel even wakker schudde. Ja. Hè, terwijl dat rond hem allemaal wat rustiger ging, hij er... af en toe wel eens goed erin. Hij is denk ik nog steeds een beetje onderschat. Nog meer een leider dan dat wij denken op het veld. Maar ik heb niet de indruk dat hij nu op zijn best is. Ook fit, qua fitheid ook. Maar komt dat nog? Misschien niet deze week, maar als ze verder komen... Ja. Dan kan hij belangrijker worden weer. Maar misschien, wat ik ook altijd wel een beetje blijf denken, is dat de grote mannen dan, Messi, Mbappé, Neymar...
toch misschien eens gaan zeggen op de echt grote momenten. Ja. We gaan nu toch ook eens een tandje bijsteken. Ja, ze staan weer een straat voor in de league. Ja, dat is allemaal dat ze toch wel te denken makkelijk. Van, ja, we zijn hier toch eigenlijk om die Champions League te winnen. En met de grote tegenstanders komen zij altijd opdagen. Maar ik ben echt benieuwd. Messi tegen Real Madrid, dat is misschien ook een motivatie voor hem. Ja, extra. Absoluut. Ja. Mbappé, ja, goed dat ze hem hebben, want hij scoorde dus weer de winning goal. In het najaar van 2019 heeft hij ook al eens gescoord tegen Real Madrid in Bernabeu. Voor hem ook een heel speciale wedstrijd. Hè. Ik bedoel, over zijn toekomst hebben we het al heel vaak gehad. Dat zal ook wel meespelen, denk ik. Zeker, lijkt toch die kant op te gaan. En dan moet je je afvragen hoe die ervoor staat en hoe je qua motivatie, of je er wel 100% bij bent natuurlijk. Ja, misschien net wel, hè? Misschien net wel, Ik las van Pochettino nog vorige week dat er wel een heel stevige kop op staat, zegt hij over Mbappé. Dat hij dat mentaal allemaal wel zou kunnen verwerken, maar inderdaad, het is wel een speciale situatie. Als het tegen je toekomstige team is, dan wil je het of juist laten zien, of je denkt, nou, misschien toch iets minder motivatie. Of je gaat er een beetje aan ten onder. Precies. Maar goed, hij blijft wel de individuele klasse hebben om het verschil. En hij laat het ook altijd zien, en ook altijd in de grote wedstrijden. Ja, want het is wat ik zei, vrijdag, het kon ook maar alleen van hem komen. Messi op een andere manier was wel een paar keer de aangever voor hem. Dat is ook een zwakte natuurlijk, hè, voor PSG, dat het zo afhankelijk is van hem. Ja, hij is beter dan Messi nu, toch? Ja. Dit jaar goed, helemaal. Neymar natuurlijk, als Neymar erbij is. Maar gaan ze die durven inzetten? Want hij is bijna weer speelklaar, maar zelfs de return... Nu nog niet, denk ik. Misschien de return. Dat is dan toch nog 3 weken later zeker, hè, als ik het goed heb. Dan heeft hij al een competitiewedstrijdje gespeeld en dan is hij misschien wel iets fitter. Ja. Of die Maria. Pakt hij toch weer gele kaart misschien. Ja, oké. Maar die Maria kan het ook nog wel zo nu en dan. Tegen Real zal dat voor hem ook natuurlijk wel ook een speciale wedstrijd. En voor Hakimi net zo goed natuurlijk. Ja. Belangrijk is misschien dat Real Madrid ook niet in zijn beste vorm zit, hè, bij het begin van dit jaar. Ze hebben 0-0 gelijk gespeeld tegen Villarreal afgelopen weekend. En dat was al de 5e keer dit seizoen dat ze geen doelpunt maakten in de competitie. En in de laatste 3 wedstrijden maar 1 goal zonder Benzema. Ja. Dat weten we normaal gezien maandagavond of die zal kunnen spelen. Het is aanvallend echt heel schroef, vind ik. Als je Benzema niet hebt, dan heb je Jovic. En Jovic is toch qua statuur en qua spel en qua maken van het spel zoveel minder dan Benzema. En Vinicius, is hij ook net wat minder dan in het najaar? Toen heeft hij indruk gemaakt. Ja, toen was hij fantastisch. Hij heeft daar ook natuurlijk nog maar net 3 wedstrijden gespeeld, zeker met Brazilië. Dus dat kan ook nog wel een beetje in zijn lijf hangen. Dus ja, nu had je Bale, het was Bale die daar voorin stond. Ja, dat is ook wel veel zeggen. Blijkbaar heeft hij het goed gedaan, ik heb de match niet gezien. Ja, het nog wel een goede trap, zag ik. Ik heb ook niet de volledige wedstrijd. Ik heb niet de volledige wedstrijd gezien, maar ze zagen wel af, hè, zo nu en dan tegen... En Jovic had moeten scoren natuurlijk in de laatste seconde nog op de lat met een mooi lopje. Het was geleden van augustus dat hij nog een wedstrijd had gespeeld in de competitie. Heeft ook de lat geraakt, Gareth Bale. Maar Hazard... ik wou het net vragen aan Willem, wat vinden ze in Nederland van de downfall van Eden Hazard? Heel pijnlijk en heel jammer. Gaat er aandacht naartoe bij jullie? Bij ons veel minder dan bij jullie. Ja. Want bij ons kijken ze natuurlijk ook vooral naar de Nederlanders, maar je kijkt wel naar Real en dan zie je Hazard vaak op de bank zitten en dan denk je, hoe kan het toch dat hij daar naartoe ging? Real zou gaan redden of nog beter zou gaan maken. En het op een schaal van 1 tot 10 misschien een 2 is tot nu toe, want daar lacht eigenlijk niks van. Dat vindt iedereen jammer. Wat ook zeer pijnlijk is, is af en toe de uitlatingen van Ancelotti over de situatie van Hazard. Ja, het is altijd lof toch? Meestal. Ja, maar ook, maar was dat tegen de bekerwedstrijd? Die ze verloren tegen Bilbao? Waar hij niet is ingevallen. Ja. En dan Ancelotti zegt na de wedstrijd, ik vond de intensiteit van de wedstrijd te hoog voor hem te brengen. Ja, hoe erg is dat? Dat is redelijk problematisch. Ja, dat je dat hoort over Hazard. Weggeschoven, als zo'n grote aankoop en dan geen minuten meer maken. Dat is toch wel pijnlijk. We gaan het zien of hij in Parijs mag meedoen. Het zou mooi zijn, denk ik. Hij zal zich daar ook wel willen laten zien in de competitie waar hij ooit schitterde. In het land waar hij ooit schitterde. Goed, Real Madrid zat in de groep met Inter. En zo is het bruggetje natuurlijk snel gemaakt. Dan komen we uit bij een van de hoofdthema's van vandaag. Een thema waar Willem uiteraard graag over praat. Gekadreerd. Ja, we zoomen vandaag in deze rubriek op Inter Milaan in de Champions League. Hè? Want Inter is er voor het eerst in 10 jaar weer bij in de knock-out fase. Ze spelen tegen Liverpool woensdagavond in San Siro. Ze werden 2e in de groep op 5 punten van Real Madrid. Maar ze pakten geen punten tegen de Koninklijke. 0-6. En we gaan eens luisteren naar hoe de laatste wedstrijd verliep op de slotspeeldag. Kroos met die linker uithalen. En de goal van Toni Kroos. En Barella met de slag.
richting Militao. Oh, nog niet helemaal over. Geel voor Militao. En dan toch rood, jawel. Ja, lijkt me niet meer dan logisch voor Nicolò Barella. Asensio, binnenkant paal. Heerlijke goal. Staat er, wat zal het zijn, 2 minuten in. En beslist deze wedstrijd. Ja, 2-0 werd het in Bernabeu, Willem. Ze verloren ook thuis met 0-1 was dat, dacht ik. Ja. Dus 0-6, hoe heb je die wedstrijden tegen Real Madrid ingeschat? Hoe goed of hoe slecht was Inter? Waren allebei eigenlijk heel anders. In San Siro was Inter 80, 85 minuten beter. Kregen ze heel veel kansen, vergaat ze te scoren. In Madrid was het echt anders. Toen waren ze allebei al door. En was Real echt een stuk beter, een stuk volwassener. En kwam Inter er niet aan te pas. Dus wat dat betreft moeten ze op de eerste wedstrijd een beetje voortborduren tegen Liverpool straks. Dat ze misschien wel iedereen aankunnen. Alleen dan wel moeten scoren natuurlijk. En er zijn een paar afwezingen. We hoorden het net in het audiofragment. Barella is geschorst. Hij is niet de enige die ontbreekt. Nee, maar bij Barella was het vooral gigantisch dom natuurlijk. Dat was de wedstrijd waar ze allebei al door waren. Inter moest winnen om eerste te worden, maar er staat geen druk meer op. En dan slaat hij Militao en krijg je rood. Mist nu allebei de wedstrijden tegen Liverpool. En dat is wel een key player normaal gesproken. Als hij er niet is, speelt Vidal. Waarschijnlijk. Je lacht al? Ja. Nou ja, dat is echt Die zal er dan de tweede wedstrijd ook niet bij kunnen zo is het, ja. En wie speelt er dan? Dat is ook maar de vraag. Dus dat is wel een pijnlijke afwezige bij Inter ook. Maar oprechte vraag, Willem. Hoe belangrijk vinden ze in Milaan die Champions League? Want ze zijn wel door naar de knock-outfase, maar als ik de stand bekijk in de competitie... Nou, het belangrijkste was om door te gaan. Inter heeft de vorige paar jaar ook al in de poolfase gespeeld. Gingen ze er telkens uit. Ook op een pijnlijke manier. Ja. Nou ja, Shakhtar niet kunnen verslaan. Shakhtar niet kunnen verslaan. PSV niet kunnen verslaan in San Siro. Speelde toen 1-1. Toen gingen Barcelona en Tottenham door. Dus dit jaar is stap 1 al gelukt. Stap 2 is indruk maken tegen Liverpool. Ze loten eerst tegen Ajax natuurlijk. Toen was iedereen blij in Milaan. Dachten ze, nou, die kunnen we verslaan. Kom je tegen Liverpool bij de tweede loting. En dan ziet men bij Inter ook wel dat het heel moeilijk gaat worden. Ja. Dus dan is de competitie belangrijker. De centen waren ook wel belangrijk natuurlijk om door te gaan. Absoluut. Maar inderdaad, ja, je zegt het is Serie A belangrijker. Want een tweede titel op rij is misschien wel mogelijk, hè? Mogelijk en misschien wel noodzakelijk. Want op dit moment staan ze tweede achter Milan. Milan in wedstrijd meer gespeeld. Dus dan ruik je de titel al een klein beetje. Is dat misschien wel het hoofddoel. Maar deze twee wedstrijden tegen Liverpool zijn mooi meegenomen. En daar willen ze ook indruk maken. En als ze een beetje kan doorgaan om nog meer geld te verdienen. Maar ze zien ook dat Liverpool fantastisch is. En ik denk dat het beter is dan elke club, elke ploeg in de Serie A. Hoe is het, zeg maar, Frankie? Ja, voetbalt Inter nu beter dan vorig seizoen? Want, ik wou net vragen, hoe is het vormpeil van Inter? Ja, ik hoorde dat vorige week zeggen door iemand die het toch ook wel kan weten zonder een bijnaam te noemen. Filip Joos, denk ik? Inderdaad. Nee. de Italië-kenner van België. Die zei tegen mij vorige week, ze spelen beter dan vorig jaar. En als dat al het geval is, waar ligt dat dan? Nou, het is meer een team. Vorig jaar hadden ze Eriksen, Lukaku, Hakimi als echte sterspelers. Nou, die zijn allemaal om verschillende redenen weg. En nu heb je Dzeko ervoor terug, Dumfries. En dat zijn spelers die meer een teamverband presteren. En dan zie je ook dat het meer een cohesie is. Niet alles op Lukaku wordt gespeeld om de aanval op te bouwen. En dat maakt dat ze beter voetballen en snellere aanvallen ook, kunnen produceren. Okay. Min of meer ook minder op de tegenaanval. Zo is het. Dus ze zijn dwingender. De verdedigende lijn is hoger. Als ze op 0-0 staan, daarnaast 1-0 voorkomen, vaak wel iets meer naar achter. Maar een voorbeeld is de wedstrijd tegen Roma. Zo goed heb ik Inter in tijden niet zien spelen. Dat was het uitduel daar. Die wonnen ze met 0-3. En dat is het mooiste Inter van de afgelopen 10 jaar misschien zelfs. Alleen ze zijn wel minder goed dan vorig jaar. Met Conte als trainer was er toch meer tactiek, was er meer geduld ook dan nu. En meer snelheid op de counter. En die counter heb je tegen Liverpool wel nodig, want die gaan het spel maken. En je kan niet counteren met Zeko in de spits. Ja. Die snelheid dus je schat de kansen niet al te hoog in, toch? Nee, als ik heel eerlijk ben, niet. Inter is geen wereldtop en Liverpool is dat wel. Maar als Inter op een hele goede dag in San Siro tevoorschijn komt, kunnen ze daar misschien wel winnen. Alleen moet je ook nog naar Anfield. Zijn de zorgen vooral achterin te vinden? De Vrij niet bezig aan zijn beste periode. Nee. En ik weet, als ik je Twitter-account een beetje volg, Willem, dat je ook niet echt fan bent van de doelman. Nee, Handanovic is te oud. En die beweegt niet meer zo soepel als een paar jaar geleden. En dat zie je vaak terug bij de tegendoelpunten. Ja, en zo is het. Want als je bij de meeste teams kunnen verdedigers wel eens een foutje maken. Dan houdt de keeper hem. Als
als De Vrij een fout maakt, zoals tegen Milan gebeurde, dan houdt Handanovic hem niet meer tegen. En dat is het probleem bij Inter. Dat als er een schakel misgaat, dan is Handanovic er vaak niet meer om het te redden. En De Vrij is niet goed in vorm. Maakt een foutje tegen Milan. Afgelopen weekend ook tegen Napoli. En dan zie je dat gelijk gevolgen heeft. Niet alleen door Handanovic, hoor, trouwens. Maar dat is wel iets wat een probleem kan vormen tegen Liverpool ook. Het werd 1-1 tegen Napoli. En een andere Nederlander, Denzel Dumfries, was blijkbaar de beste man bij Inter. Ja, niet alleen volgens mij, ook volgens de Gazzetta dello Sport. Die gaven hem een 7,5 volgens mij. Terwijl hij aan het begin van het seizoen nog echt is beschimpt en foutjes maakte. Die is erin gegroeid. En aan het begin was hij denk ik een Hakimi Light. Een vervanger die dezelfde kenmerken heeft, iets fysieker is. En nu is hij toch wel echt Dumfries zelf. Want hij stoomt op, hij is fysiek fantastisch. En belangrijker, tactisch en technisch is hij zich aan het ontwikkelen. Ja. En dat zeiden ze in Nederland al dat hij dat kon. Ik had er niet heel veel vertrouwen in, maar het laat hij wel zien. Het is zijn eerste seizoen natuurlijk in Italië. De start was inderdaad wat lastig op sportief vlak. En ook naast het veld heeft hij wat problemen gekend in het begin, blijkbaar. Eten is heel belangrijk hier. 2 weken geleden waren ze nog boos op mij, omdat ik kip bij mijn pasta deed. Dus ik had kip met pasta en pesto in 1 bord. En dat was de belediging voor de pasta, dus dat mocht ik niet meer doen. Dat heb ik geleerd. Ja, dat is heiligschennis, hè, Willem, in Italië? Absoluut, ja, absoluut. We hadden het net al even over McKennie en Chiellini. Die deed ranch house op zijn pizza. Zat in de documentaire over hen. En dan word je wel even aangesproken. Ja. Nico. Maar hij wordt wel meer en meer populair, hè, door die manier van spelen. Ja, door zijn aanwezigheid en door zijn kracht om altijd door te kunnen gaan. En dat laat hij ook elke keer zien, ook als het iets minder gaat. En daarom is hij niet alleen populair bij de spelers, maar ook bij de fans. En, dat zien ze wel. Het systeem waarmee hij daar op het EK ook precies. En met Nederland heel erg goed was. Een paar wedstrijden. Toen was hij een van de een van de beste spelers van Nederland op het EK. Was het niet zo moeilijk, maar daar liet hij wel zien dat hij in een 3-5-2 kon spelen. Ja. En hij is ook nog altijd overtuigd trouwens dat hij de goede keuze heeft gemaakt door naar Inter te gaan. Hij heeft toen ze hem contacteerden geen seconde getwijfeld. Het moment dat Inter zich meldde, dat het serieus begon te spelen, wist ik direct daar wil ik heen, daar wil ik zijn. We hebben een heel goed team. We spelen gewoon echt goed voetbal. Het is echt soms echt genieten, ook op het veld. Maar we zijn super gefocust om prijzen te pakken. En we zijn op de goede weg. En ik heb alle vertrouwen in dat we deze lijn ook door zullen trekken. Ja, Dumfries de vleugelback van Inter, maar Frankie, de vleugelbacks van Liverpool, die zijn dit seizoen ook geweldig opdreven. De cijfers, Robertson 10 assists, Alexander-Arnold 16. Ja, Alexander-Arnold, dat was vorige jaren ook al, hè, geweldige voorzet. Komt heel vaak op. Robertson ook, net wat minder kwaliteit vind ik in het laatste gedeelte van het veld. Maar inderdaad, dat is grote kwaliteit. Die liggen mee aan de basis van de successen van Liverpool. Zonder natuurlijk de 3 voorin te vergeten. Ja. En wat het grote verschil is met vorig jaar, toen hadden ze heel veel problemen achterin, omdat ze veel blessures hadden. Wat ik wel knap vond toen, dat ze niet de geldbeugel hebben opengetrokken, dat ze het geprobeerd hebben om op te lossen met jonge jongens. Dat is niet gelukt, maar nu zijn de gevestigde waarden, Matip, Van Dijk, helemaal terug. En is ook het goede Liverpool weer min of meer helemaal terug. En dan heb je inderdaad die mannen voorin. Salah, Afrika Cup finale verloren, maar hij zit dit seizoen, even spieken, 23 goals al gemaakt in alle competities. En als we het dan hebben over de defensieve zwakte bij Inter, dan kan dat misschien wel het probleem zijn. Hè? Ja, hij, Sané natuurlijk. Mané. Mané, sorry. Sané is inderdaad. Ik heb hem ook al eens verspeld. Sadio Mané, dat is een grote individuele kwaliteit. En die hebben diepgang ook. Hè. Die kunnen in de bal komen en dan hun actie opzetten. Zijn goed in de combinatie, gunnen elkaar ook veel. Dat is ook wel heel belangrijk. Dus voor mij, ik heb het ook gezegd, geloof ik, toen we er samen waren tegen Atletico, voor mij is Liverpool een van de kandidaten. Ja, die eerste 20 minuten die we toen Liverpool hebben zien spelen, die was indrukwekkend. Ja, die waren formidabel. Oké, dan kreeg bij Atletico iemand de rode kaart, waardoor de wedstrijd minder intens werd. Dat tempo dat ze konden ontwikkelen. Ja, die bleven komen. Oké, het was maar 20 minuten, maar het was wel zeer indrukwekkend. Zie je, het B-team van Liverpool won van Milan, dus dat zegt toch genoeg. En nu ook, ik heb eens gekeken, 9 wedstrijden al zonder nederlaag. De 6 laatste allemaal gewonnen. Dus
18 op 18 zijn, in de poelenfase hebben ze gepakt. Ja. 17 goals gemaakt, 6 tegen. Eén toch een groep met, ja, we hebben het al vermeld, hè, Liverpool met Atletico, Porto en Milan in de groep. Ja, dat is toch geen makkelijke poel. Nee, dan stel je kandidatuur. Dat is gewoon zo. Ze staan op 9 punten van Man City, met een match minder. En er is ook nog een onderling duel. Denk je dat het nog... Nee, dat wordt moeilijk. Ja. Het kan nog wel spannend worden, maar om er echt nog over te gaan over Man City, ja, dat zie ik niet gebeuren. Ja, nog beter, dat ja, het nog kan. Dat zou ja, op een andere manier. Ja. Hè, die kunnen wat meer echt vanuit het balbezit wedstrijd domineren en scoren natuurlijk. Dus ik denk, ja, dat wordt lastig. Ja, City had afgelopen weekend geen problemen met Norwich. Het werd 0-4, een hat-trick van Raheem Sterling. En ze hadden zelfs deze man niet eens nodig. Belg van de Week. Ja, we hebben gekozen voor Kevin De Bruyne, omdat we denken dat hij zijn statistieken in de Champions League misschien wel wat kan opvijzelen deze week tegen Sporting Club de Portugal in Lissabon. Hij heeft voorlopig nog maar 1 assist gegeven in 5 wedstrijden. Dat is... weinig naar zijn doen. Dat is ondermaats. nee, maar dat is een grapje. Natuurlijk is dat wat hij is misschien wel de beste, beste assistenkoning die er rondloopt op de Europese velden. Ook qua kwaliteit. Hij ziet dingen dat een ander niet ziet. Dat kan ze dan ook nog eens uitvoeren. Dus, het was duidelijk hè, dit weekend. Hè, hem laten rusten om hem toch top te zijn tegen Sporting. En hoogstwaarschijnlijk zal dat ook wel lukken. Ja, Sporting is kampioen in Portugal. Is titelverdediger. Hebben jullie gezien wat er gebeurd is afgelopen weekend in Portugal? De wedstrijd tegen Porto? Heel veel rode kaarten. Ja, heb je de beelden ook gezien? Nee, ik heb de beelden niet gezien. Ik heb ze langs zien komen. Het ging maar door. Nou ja, het was een gigantisch opstootje waarbij Pepe natuurlijk ook weer betrokken was namens FC Porto. Iedereen bij elkaar. En op een gegeven moment komt de scheidsrechter erbij en die trekt 3 rode kaarten achter elkaar. En het ging maar door. Het duurde wel een paar minuten, denk ik. Ja, ik denk dat het nog 7-8 minuten na afsluiten geduurd heeft. Uiteindelijk 4 rode kaarten in totaal. Marchesin, Pepe, Tabata en Palinha. Ja. Maar ook nog een aantal stafleden. Hè? Ja, dat ook. Die kwamen ook al bijgerend natuurlijk. Ja. Het was redelijk crazy, 30, 40 man op dat veld. En heb je het verhaal van de voorzitter van Sporting achteraf nog gelezen? Ik denk dat het op VI was dat ik het zag. Federico Varandas is de naam van die man. Hij zou blijkbaar na de wedstrijd opgewacht zijn door 3 mensen van Porto. Waaronder de voorzitter, als ik het goed heb. En de persvoorlichter, de woordvoerder. En die laatste, Frankie, die zou zijn gsm en zijn portefeuille hebben gestolen en weg zijn gerend. Dus ik dacht dat soort dingen alleen in Zuid-Italië... Ja, precies. Ook in Portugal blijkbaar. Maar het gaat vaker mis bij Sporting ook, volgens mij. Met de fans die op het trainingscomplex komen. En wel onrustige competities. Daar was Bas Dost bij. Ja, gevallen met de baseballclubs zeker. En dat was volgens mij de reden dat Dost daar ook toen heel graag weg wilde. Ja. Maar dus, het de voorbije dagen vooral over. De nasleep van de topper. De kansen tegen City zijn dan weer beperkt, denk ik. Hè? Dat denk ik wel. Of bestaan. Ja, ik denk City gaat dat winnen. Hè? Misschien nog niet direct de hele wedstrijd, maar ze waren in de poolfase ook niet heel sterk. Het was dat Dortmund er 2 keer liet liggen, maar tegen Ajax is Sporting eigenlijk 2 hoeveel keer verloren ze weer thuis tegen? Was 1-5? Volgens mij 1-5. Haller 4 of 5? Ja, Haller 4 keer met een fantastische Anthony. Dat was de eerste groepswedstrijd. En, de andere 2 thuiswedstrijden hebben ze wel gewonnen. Ja, zeker. Dus, en tegen Dortmund 2 keer goed gepresteerd. Dus wat dat betreft liggen er wel kansen, maar niet tegen City. Want die zijn nog beter dan alles en iedereen. Je noemde Liverpool als kandidaat. Eindwinnaar City verloor 2 keer in de groepsfase. In Leipzig en in Parijs. Onverdiend dus die laatste. Hoe hoog schat je hun kansen in op de eindzege nadat ze de finale hebben verloren vorig seizoen? Maar ik zie er 3. Hè. Ik zie Bayern, ik zie City en ik zie Liverpool. Dat zijn wat mij betreft de 3 ploegen die het meeste indruk hebben gemaakt. Dus ik denk dat 1 van die 3 de Champions League wel zal winnen. En als ik een voorkeur, maar goed, dat is los van... kijk eens aan. Voorkeur, dan is het Liverpool. Liverpool, ja. Dan toch een beetje Liverpool-minded. Ja, je komt er graag. Hè? Je zingt al eens een liedje tijdens een rust op Anfield. Daar zijn beelden van op ons YouTube-kanaal, trouwens. Dat was niet de bedoeling. Nee, dat was niet de bedoeling. Mag wel even tussendoor. De Bruyne oog in oog met João Palinha. Frankie, die kennen we nog van op het EK. De Bruyne ook. Zou hij daar mee in zijn hoofd zitten? Die heeft hem zwaar geblesseerd. Hij zal het absoluut wel in zijn hoofd zitten hebben. Hè. Als hij hem tegenkomt, zal hij wel weten... Uit zijn buurt blijven. Ja, goed. Hij zal er wel eens mee te maken hebben in een of ander duel. Maar goed,
Het is niet dat hij zich moet gaan revancheren. Zo zit hij ook niet in elkaar, denk ik. Hem gewoon concentreren op het voetbal. En op die manier revanche nemen. Met drie assists. Op een voetballende manier revanche nemen. Dus dat gaat misschien ook wel gebeuren. Maar laten we hopen dat ze elkaar niet weer tegenkomen op dezelfde manier. Goed, dan moeten we nog praten over één wedstrijd. En dat kunnen we doen in onze laatste vaste rubriek. Prono. Ja, Willem, aan het einde van elke podcast kijken we wel eens graag in onze glazen bol. Dan kiezen we er een wedstrijd uit en maken we een voorspelling. Dat is eigenlijk vooral om een beetje reclame te maken voor de wedstrijd online, want daar kunnen de mensen hun voorspellingen doen en mooie prijzen winnen. Dus bij deze, Pix Prono. We hebben nog één wedstrijd waarover we nog niet hebben gepraat. Salzburg tegen Bayern. Een duel tussen de twee jongste coaches in de Champions League. Jaisle tegen Nagelsmann. Twee mannen uit de Red Bull-stal. Franky, daar gaan we naartoe woensdag. Ja, daar gaan we. Ben je er al geweest in Salzburg? Denk dat niet, nee. Ik ben wel al in Oostenrijk geweest. Maar ja, vooral skiën. Nee, absoluut niet. Je voetbalt nog tegen Rapid Wien? Rapid en Austria, ja. Oké. Okay. Maar Salzburg nog niet? Nee. Maar het wordt een vol stadion, 30.000 man. Ja. Dat is nieuw, want dat was tot voor kort. Ik kijk er wel naar uit, ja. Wat inderdaad, de Red Bull-stijl, om het zo maar eens te zeggen. Wat dat kan met heel veel jonge spelers natuurlijk. Dat is algemeen gekend bij Salzburg. Wat die gaan kunnen tonen vooral tegen Bayern. Ze zullen niet doorgaan over twee wedstrijden. Maar wat ze vooral kunnen tonen en ze zullen zich willen tonen. Ja, en waren de poolfase ook hartstikke goed. Ja, dus die hebben dit seizoen nog niet verloren trouwens. Mm-hmm. Die hebben één keer gelijk gespeeld in alle competities. Ook alle thuiswedstrijden gewonnen in de poelen van de Champions. Ja, wel niet de moeilijkste groep, hè? Nee, maar goed. Ja. Eerste Oostenrijkse ploeg ooit in de knock-outfase. Ze zijn ook piepjong, hè, als je die kern bekijkt. En met grote talenten, ook die Adeyemi in de spits. En ook Okafor en zo, daar ben ik echt wel benieuwd naar, wat die tegen Bayern gaan kunnen. Ja. En ik hoop dat Bayern beter verdedigt dan de laatste wedstrijden dat ik gezien heb. Het was 4-1 bij de rust. Toen keken we allemaal wel een beetje vreemd op. Absoluut, ja. Ik zat niet te kijken. Ik zag het op Twitter voorbij komen. Ja, Ik heb de wedstrijd grotendeels... Een paar mooie goals ook bij. Ja, absoluut. Maar ook, en dat was ook al tegen Leipzig, de week ervoor, ze geven veel te veel weg, Bayern. Ook het ganse seizoen eigenlijk. Upamecano, die heeft je nog niet overtuigd. En die is ook weer... Nu spelen ze met 4 achterin. Hè. De twee vorige wedstrijden was dat met 3. Upamecano er niet bij. Maar bij de rust werd hij opnieuw vervangen. Dat was ook het geval tegen Borussia Mönchengladbach in de beker. Toen ze met 5-0 verloren, werd hij al na een half uur, denk ik, als ik me nog goed herinner, vervangen. Gebrek aan concentratie vooral bij hem? Het is niet dezelfde speler, vind ik, dan bij Leipzig. Dat niveau heeft hij mij nog niet getoond bij Bayern. En ook Süle niet. Allee, het zijn ik vind niet Pavard, zoals dat nu de laatste, Pavard, Süle, Hernandez. Dat kan mij niet bekoren. Natuurlijk, ze hebben een probleem met Davis, de hartspierprobleem. Waardoor ze, denk ik, af en toe nu met 3 achterin spelen. Maar dat kan mij niet bekoren. En als ze in een grote ruimte terechtkomen, waarin ze moeten verdedigen, dan zijn ze niet snel genoeg. En Salzburg heeft afgelopen weekend wel gewonnen. Dat was tegen Rapid Wien. Was ook niet overtuigend. Die wedstrijd heb ik een beetje zitten bekijken. Maar goed, ze staan er dus wel in die achtste finales voor de eerste keer. En dat is straf. Ze hebben een halve ploeg verkocht afgelopen zomer. Dakka, Mwepu. En wij hebben kunnen bellen, videobellen, met Christophe Freund, sportief directeur van Red Bull Salzburg. En die vertelde ons waarop ze scouten, wat je nodig hebt om als speler naar Salzburg te worden gehaald. We are looking for really mentality player. This is very important for us, that they have a good character, that they want to work, and also special from football side. They have really speed there, can play aggressive. They have power. We need players with power. They want to find the shortest way to the goal, and they should be a team player. We want to win the games together as a team, and not alone, that there is one big star. So the team should be the star. Ja, geen sterspelers, specifieke kwaliteiten, Franky. Dat is logisch, dat kennen we wel. Past Injas van den Bremt in dat profiel? Ik denk het wel. Zo zien zij het toch. Ken jij Injas van den Bremt, Willem? Dat is een speler van Club Brugge, die... wat is hij? 19? Ja, die is voor €1,5 miljoen naar Red Bull Salzburg vertrokken. Nu, en dat was... Nu nog maar. Dat was voor ons in België wel een verrassing. Ja, dat was inderdaad een verrassing, omdat ze... er bij Club Brugge ook niet echt in geloofden.
ondanks het feit dat hij nog maar 19 was. Maar we hebben wel een aantal keer gespeeld, ook Champions League of Europees toch vorig jaar. Behoorlijk gedaan, maar nooit echt, niemand had echt een wauwgevoel. Ik wil die jongen hier nu niet gaan minimaliseren, maar het was inderdaad gewoon een verrassing dat hij die keuze kon maken en mocht maken. En toch voor een paar miljoen dan, dus ze kunnen wel investeren, ze willen wel investeren. Dat zal voor club dan vooral de doorslag hebben gegeven, denk ik, het geld. Ik vind dat wel, we hebben het er samen over gehad, Nicola, mijn club is toch ook een ploeg die misschien niet zo doorgedreven de data volgt dan Leipzig. Mm-hmm. Maar er wel mee bezig is. Maar wat zien zij dan meer in Jas van der Bremt dan club? Dat is zo een vraag dat ik... Hij heeft nog niet gespeeld. Nee. Hij heeft nog niet in de selectie gezeten. Oh. Hij moet zich nog een beetje aanpassen, natuurlijk. We gaan hem proberen spreken, woensdag, na de wedstrijd. Dat ga jij vooral doen. Ik heb hem al een berichtje gestuurd. Hij zou bereid zijn, dus we gaan het zien. Wat vind jij van Salzburg als team, Willem? Adeyemi bijvoorbeeld? Zeker, ja, spelen super aan van het voetbal. In de poolfase ook tegen Sevilla een paar keer aan het werk gezien. En dan ben je wel onder de indruk van de speelstijl, van de gegenpressing, die daar een soort van is uitgevonden bijna. En dan zie je ze langskomen en zie je inderdaad zulke soort talenten zoals Adeyemi. Mm. En nog wat andere namen waarvan je denkt, interessant om die te blijven volgen en ook tegen Bayern aan het werk te zien. Adeyemi is trouwens geboren in München. Speciale wedstrijd voor hem, want hij heeft ook bij de jeugdopleiding van Bayern nog gezeten en is nu Duits International al. Goed, dan komen we aan het pronosticeren zelf, hè, want dat was eigenlijk de bedoeling. Een paar extra dingen nog ter info. Vorig seizoen ook tegen elkaar gespeeld. 2-6 voor Bayern in Salzburg. 3-1 in München. Maar Salzburg heeft nog niet verloren thuis dit seizoen. Bayern heeft sinds september 2017 niet verloren buitenshuis. Zeg het maar, wat wordt het? Ik heb gezien ook, Nicola, dat telkens Bayern dit seizoen heeft verloren, ze nadien keihard terug. Zo zijn ze nu eenmaal daar. Twee keer vijf en een keer vier gemaakt na nederlaag. Als je dat doortrekt, dat hoop ik niet. Ik hoop echt wel dat de terugwedstrijd nog van belang in leven is. Toch 1-2. 1-2, maar. Ik weet niet of het dan nog overeind blijft. Maar... Het spreekt zichzelf gigantisch tegen. Ik ga voor een 1-5. Dan zeg ik 2-4. Zes goals, daar kan ik mee leven. Ik heb er ooit eens veel gezien in Salzburg. Dat was wel helaas tegen Genk. De Belgische ploegen hebben al twee keer een club ook, kletsen gekregen. Ajax ook, hè. Dat is ook, die werden ook vernederd. Dat waren de eerste Champions League goals van Haaland. Nog zo'n jonge kerel die ze daar hebben gelanceerd. Goed, dan zijn we al rond. Dan zit onze tijd er eigenlijk al op. Willem, hoe ziet de rest van jouw programma eruit deze week? Vooral lekker voor tv gaan zitten bij Inter Liverpool? Dat absoluut. Veel Olympische Spelen kijken en daar ook werken. Ja. En natuurlijk Inter Liverpool, daar een beetje naartoe werken. Heb je daar ook een pronostiek voor? Voor Inter Liverpool? Of durf je dat niet? Dat wordt wel pijnlijk. 1-5. Ik denk 1-3 voor Liverpool. 1-3, dat zal wel eens kunnen. Pessimistisch ook. Jij gelooft meer in de kansen van... Maar 1-3, dat vind ik al direct... Dat is toch ruim, vind ik. Maar dat zag je tegen Napoli. Ze geven veel ruimte weg en Napoli benutte dat niet. Maar Liverpool met al die namen. Ze hebben er wel een paar lopen die dat kunnen. Zo is het, Misschien gaan ze dat wel aanpassen, de manier van spelen. Toch iets verdedigender weer. Frankie, jou zie ik woensdag. Hè. We gaan naar Rotterdam, via Rotterdam, naar Salzburg. Ik wist niet dat daar een luchthaven was. Ik ook niet. Ja? Een hele kleine. Ja, klein vliegtuig waarschijnlijk ook. Oei. Hopelijk niet te veel wind dan. Maar in elk geval, dankjewel Willem voor je komst. Frankie, tot binnenkort. En voor de luisteraars zou ik zeggen, probeer toch eens in te pikken ook bij onze tv-uitzendingen. Dat is op dinsdag en woensdag. Dan hebben we een multilive, dan komen de Champions League-wedstrijden allemaal voorbij. We hebben trouwens een gloednieuwe studio, nieuwe decor. En daar zitten op dinsdag Wesley Sonck en Mo Messoudi. Mocht dat niet lukken voor u, geen probleem. Dan zijn we er gewoon volgende maandag terug met een nieuwe aflevering van de Champions Club. Fijne week, tot dan.